Mijn advies voor andere bedrijven die erover denken om een Codam-student in dienst te nemen is, ik zou het zeker aanraden, wij zijn heel enthousiast. Wij zijn nu met 18 mensen, waarvan 3 Codam-studenten, dus 1/6 van ons bedrijf komt van Codam. Potentieel is het heel waardevol voor je bedrijf. Ik ben Willem, ik werk sinds 2 jaar bij Rootline. Rootline is een kleine start-up die 2,5 jaar geleden is opgericht. Ik was daar de eerste werknemer van en eigenlijk wat ons doel is met het bedrijf is, we zitten in de financiële technologie, in de betalingen. Dus wij proberen betalingen van niet zozeer die van A naar B gaan, dus van één klant naar één bedrijf, maar zodra er meerdere partijen bij betrokken zijn, proberen wij dat te faciliteren. Ik ben in aanraking gekomen met Codam via eigenlijk. Dus er was iemand die we kennen uit ons netwerk die ging Codam doen. Dus daar hebben we mee gepraat en die nodigde ons toen uit voor de Talent Day, waarbij bedrijven wat komen presenteren en dan studenten kunnen ontmoeten. Dat vonden we interessant. Het concept sprak me wel aan. Ja, de mensen met wie we spraken kwamen erg intelligent en gedreven en ambitieus over. Dus de projecten waar de studenten bij ons aan werken is eigenlijk heel divers. Het is voornamelijk aan de back-end kant, dus niet zozeer hoe het eruit ziet, maar meer hoe het werkt. Dus een voorbeeld daarvan is iemand die is nu bezig met wat als er iets fout gaat in het systeem? Wat is dan de reactie die het systeem teruggeeft? De errorcodes, om het zo te zeggen. Dus die moeten natuurlijk begrijpelijk zijn, maar ook consistent. Dus je moet niet de ene keer een heel andere code krijgen dan de andere keer. Ik ben onder de indruk van het technische niveau en voornamelijk van hoe snel ze dingen oppakken en hoe zelfsturend ze zijn. Dus voor ons is het belangrijk, oké, als we iemand in een nieuwe omgeving neerzetten, hoe snel kan die persoon de vaardigheden die je nodig hebt eigen maken. Dus bij Codam wordt er geen Java geleerd, terwijl we wel alles in Java doen. Maar daar hebben we eigenlijk nauwelijks problemen mee gehad. Want C is natuurlijk een meer low-level taal dan Java. Dus die stap was redelijk goed te maken. Ik denk dat Codam-studenten gedreven zijn. Ik vind Codam-studenten ook relatief volwassen. Of ze hebben in een omgeving gezeten waar met z'n al volwassene mensen. Het is anders dan op de universiteit waar je gewoon je vakken moet halen. Ja, bij Codam moet je natuurlijk ook opdrachten halen, maar er wordt veel meer gevraagd. Dus ik denk dat relatief senior zijn voor het niveau waarop ze binnenkomen. Dus dat is prettig werken. Mijn advies voor andere bedrijven die erover denken om een Codam-student in dienst te nemen is, ik zou het zeker aanraden, wij zijn heel enthousiast. Wij zijn nu met 18 mensen, waarvan 3 Codam-studenten, dus 1/6 van ons bedrijf komt van Codam. Potentieel is het heel waardevol voor je bedrijf, omdat in onze ervaring zijn het studenten die veel kunnen toevoegen en werknemers vooral die veel kunnen toevoegen.